Marianne Vos stond zondag aan de start van de wielerronde in Kessel. Tijdens de vrouwenkoers van de Koninklijke Nederlandse Wielerunie-wedstrijd in het Maasdorp. Ja, ik vroeg me net al af dat ik hier wel eens ooit was geweest, maar het is een mooi dorp. Het is een mooi dorp met een prachtig kasteel wat daar staat. Maar ja, als coureur heb je daar natuurlijk niet zoveel oog voor. Nee, straks zullen we er weinig van zien, maar het is wel leuk als je in een mooie omgeving kunt koersen. Op zaterdagavond klonk het startschot voor de tweede editie van het Fun-klasse avondcriterium. Tijdens dit avondcriterium stonden een 100-tal lokale wielrenners aan de start van de Fun-klasse. Op zondag werden diverse wedstrijden verreden voor KNWU-licentiehouders, waaronder de categorie van tweevoudig Olympisch kampioene Marianne Vos. De 13-voudige wereldkampioen kwam in Kessel in haar categorie als eerste over de streep.